Ja, hij doet het. Zo, eventjes zitten. We hebben er namelijk de hele tijd zo druk. Richard is op dit moment met hout bezig. We zijn namelijk... Nee, wacht even. Ik ga jullie eerst even welkom heten. Welkom weer bij een nieuwe vlog. Ja, ik probeer gewoon alles in één keer te proppen, merk ik. En dan loop ik alweer een paar stappen vooruit. Maar welkom, leuk dat je er weer bent. Ik weet dat het al onze tijd zeer kostbaar is. En zeker in de zomertijd. Ik merk dat ook met de video's dat er gewoon minder wordt gekeken. Omdat iedereen gewoon lekker buiten bezig is. En ja, groot gelijk. Dat doen wij ook. En ik merk dus ook dat het wat lastig is om te vloggen. Ik film wel veel tussendoor, maar om dan ook nog de tijd te nemen om de video's te bewerken, dat is iets lastiger, merk ik. Wij hebben wat vrienden overgekregen. Nou, mijn zoon is natuurlijk geweest. We hebben ook nog gasten in de B&B. Dan hebben we de moestuin erbij. En dan hebben we gewoon ons eigen leven. En dat zorgt ervoor dat alles propvol zit. Met hele leuke dingen, eerlijk gezegd. Maar ik had vandaag wel even zoiets van... eigenlijk wil ik eventjes niks. Wat niet helemaal lukte, want ik heb inmiddels wat appelmoes gemaakt. En wat dingen uit de tuin moeten oogsten. De courgettes die blijven maar courgettes geven. En volgens mij is dat een algemeen probleem. En ik ben een paar dagen echt binnen bezig geweest met het inmaken van allerlei groenten. Ja, dus genoeg te doen in ieder geval. Maar ik wilde wel eventjes ervoor gaan zitten om jullie welkom te heten. En ja, ik vind het gewoon wel tof dat jullie er weer zijn. Dat jullie kijken. Ik weet dat er een hele hoop trouwe kijkers zijn. Ben je nieuw hier? Ik ben Marielle. En ik woon samen met Richard en mijn dochter Vlinde in Zuid-Zweden, in Småland, dichtbij Oskarshamn. En wij proberen hier zoveel mogelijk zelfvoorzienend te leven. Ja, op een toch wel vrij luxe manier, denk ik. Maar ja, we genieten hier vooral van ons leven in Zweden. En ja, eigenlijk genieten we heel erg enorm van de natuur om ons heen en het buitenleven. En iedere keer, zelfs als ik in de auto hier op weg ben en ik kijk om me heen, dan voel ik me wel heel erg gezegend dat wij hier mogen zijn. En dit plekje, nou, het is een beetje ons Garden of Eden. Ja, helemaal op aarde. Dus 2 video's geleden hebben jullie kunnen zien dat Richard met mijn zoon samen het dak schoon hebben gemaakt. En voornamelijk mijn zoon Levi heeft dat gedaan. In de stromende regen. Mocht je die nog niet gezien hebben, ga even kijken, want dat is best wel een hele leuke video. En je ziet daar echt het verschil met voor en na het reinigen van het dak. Hij ziet er echt super goed uit. Maar wat wel belangrijk is, op het moment dat je zo die dakpannen gereinigd hebt, dan moet je ze ook weer opnieuw impregneren. Want de dakpannen worden poreus, zijn daardoor gevoeliger voor weermos en algengroei. Daarom is het belangrijk dat je hem gaat impregneren, zodat de mossen en de algen niet zo vat hebben op de tegel. En volgens planning gaat hij dat over enkele dagen doen, want dan is het weer ook wat minder zonnig. Dat is wel fijn daarvoor. En het is inmiddels ook al helemaal ingespoten met een anti-algenmiddel,
Zodat ook de in de kleine kiertjes alle algen dood zijn. En dan kan die dus geïmpregneerd worden. Ja, de tuin is helemaal aan het exploderen. Ik heb 1 appelboom waarvan de vruchten al zo goed als rijp zijn. En dan heb ik nog 3 bomen. Nee, nou ja, daarachter heb ik nog meer bomen. Nog meer appelbomen. Maar die zijn allemaal nog niet rijp, dus die duren nog even. En de voorste boom is echt een heel fris citroenachtig appeltje. En heel erg geschikt voor sap en appelmoes, denk ik. Dat is in ieder geval wat ik er vandaag van heb gemaakt. Ja, wat ik al zei, de courgettes die knallen echt de grond uit. En dan voornamelijk de gele. Die geeft gewoon echt wel 4, nou soms wel meer courgettes tegelijkertijd. En er zijn nu nog allerlei kleintjes aan het groeien. En ondertussen zijn de grote ook alweer groot. Althans, ik heb er vandaag 6 afgehaald. Van 1 plant, kun je nagaan. De besjes die zijn... Ja, ik heb nog blauwe bessen trouwens. Die zijn nou... dat struikje die ik al had. En die zijn nog niet rijp. Die zijn wat later. En ik heb wat nieuwe bessen. Nou weet ik niet of dat dus een wat eerder soort is. Of dat ze dus bij de kweker gewoon al klaar zijn gestoomd om eerder vrucht te geven. Maar die zijn eigenlijk zo goed als klaar. Ondertussen worden we lekker gestoken door de muggen. Want het is echt een goed muggenseizoen. Maar daarentegen is het ook een goed moestuinseizoen. Dus we mogen niet klagen. Ja, de bloemen doen het goed. Mijn dahlia's die doen het goed. En ja, die beginnen nu echt goed vol in de bloemen te komen. Dus daar ben ik blij mee. De zonnebloemen die staan er zonnig bij. Mijn tuinbonen, die zie je hier achter al me. Die doet het ook super goed. Dus daar hebben we al een paar keer van geoogst. Ja, en ik ben gewoon veel aan het oogsten, zeg maar. En ja, wie zaait, die oogst, zeggen ze. Hè? Nou, dat is waar. Ook al had ik er in het begin een beetje een hard hoofd in van gaat het allemaal wel lukken. Maar ja, ik denk dat we absoluut niet mogen klagen. We hebben genoeg te eten. Zo, ik heb alle aardappels gerooid. Die liggen nu hier te drogen. Ik heb al een deel in een doos zitten. Het is een beetje de vraag van hoe ga ik dat het beste opslaan voor de hele winter. Ik heb verschillende video's gekeken en sommige mensen die doen het in een papieren zak en die hangen het op. Ik heb dus een deel in een papieren zak zitten en die heb ik op de grond gezet. Ik heb dus een deel in een doos tussen hooi gedaan. Ja, we gaan even kijken wat het beste werkt. Wat ik wel heb gedaan is beide ramen hier in de schuur heb ik afgedekt. Even kijken hoor, daar. En om ervoor te zorgen dat zo min mogelijk licht hier binnen valt. Want wij hebben geen kelder onder het huis. We hebben natuurlijk wel de aardekelder. Maar die is nog niet klaar, dus die kan ik nog niet gebruiken. Heel misschien ga ik ervoor zorgen dat we die wel kunnen gebruiken deze winter. Maar het is een beetje de vraag hoe ver we komen. En anders is dat een project voor volgend jaar. Nou, de uien die zijn ook de grond uit. Die hangen nu te drogen. En de knoflook die heb ik ook geoogst. Die zijn niet zo super goed gelukt. Het zijn niet hele grote knoflookjes. Maar het is in ieder geval beter dan wat het vorig jaar was. Uit deze bak zijn de aardappels gekomen en de knoflook. En die liggen dus te drogen. En hier heb ik nieuwe plantjes in gedaan. Waaronder onder andere prei, koolrabi, spruit. Dus dat zijn de groentes weer voor de winter.
En het leek mij leuk om jullie eventjes al onze bloemen te laten zien die nu zo in de moestuin groeien. Ja, het zijn er nogal wat. En heel veel daarvan heb ik zelf gezaaid. Dus dat maakt het dan weer extra leuk dat ze goed gegroeid zijn en aan het bloeien zijn. Helaas vinden de hetjes en de slakjes ze ook af en toe lekker. Maar ja, we genieten er maar met z'n allen van. Kom, even dichterbij, dat ik hem in het water doen. Ja, rustig. Je mag weer terug. Zeg je nou echt in? Ja, heel leuk. Dit werkt duidelijk heel goed. Ik vind wel dat het lang duurt, hè? Dank je. Hopsa! De buurman heeft net bij ons hout gebracht. En dat is het hout eigenlijk wat wij, nou even kijken, 1,5 jaar geleden of zo gekocht hebben. Dit is voor een hele andere soort kachel en dat past niet in onze kachel. Het is te lang. En wij gaan het dus allemaal door de midden doen, zodat het ook bij ons in de kachel past. Dat hebben we eigenlijk vorig jaar ook al gedaan. En nu heeft hij gelijk een hele bubs naar ons toegebracht. Zodat wij het nu allemaal kunnen gaan verwerken en in ons houthok kunnen leggen voor de aankomende winter. Deze berg hout die kwam ik dus tegen, ik denk 1,5 jaar geleden, onder een blauw zeil. En toen vroeg ik aan de buurman aan de overkant, van joh, wat doe je eigenlijk met het hout? Nou, hij zegt, het is niet van mij. Hij zegt, het is van mijn broer. Ik zeg, nou, wat doet je broer ermee? Ja, dat weet ik niet, dat ga ik even vragen. Dus op een gegeven moment heeft hij het gevraagd en hij wilde het wel verkopen. Alleen ja, je ziet het, het is al gekloofd. Het is alleen iets te lang. Hun hebben dus een hele grote kachel. Wij niet zo'n hele grote kachel, dus het past wel, maar niet lekker. Dan moet je het rechtop zetten. En dus we zijn het nu aan het zagen in het klein. En hij heeft hier een hele vracht heen gebracht. Het ging toch wel sneller dan met de hand snijden, moet ik zeggen.
de date. Heb je een date met mij? Een bosdate. Wat tegen zijn gekomen? Ja. Nou, in ieder geval houtbessen, frambozen. En Ja, we zijn het bos ingelopen. Richard wilde heel graag kanterellen zoeken. En Richard hoopt eigenlijk nog een keer op een bloemenveld van nou, in ieder gele geval, kanterellen. ja, veel gele kanterellen bij elkaar. En dat Ja, lijkt me hè? leuk. Ja. En ik wilde heel graag bessen plukken. Nou kwamen we qua blauwe bessen eigenlijk niet zoveel meer Nee, bijna tegen. niks. Ik denk dat ik toch te laat ben. Of we moeten in de auto stappen en een stukje omhoog rijden, want daar zijn ze wat later. Ja. Maar ik heb wel alvast lingonberries. Dat zijn zeg maar de Zweedse cranberries. Frambozen. Klein, maar wel heel lekker. Ja, wel heel veel frambozen eigenlijk. En klein Kan ik en nog zoet. meer? Oh ja, nog een soort wilde rode bes. Ja. Die heb ik ook nog geplukt. En wat kanterellen, alvast. En we hebben al wat kanterellen. Nou, minder eraf snijden. Ja, ik vond het tof dat je er weer bij was, dat je gekeken hebt. Mocht je nog niet geabonneerd zijn op mijn video's en je vindt het wel heel erg leuk om te kijken, vergeet dan niet om je even te abonneren. En deze video natuurlijk even te liken, want daarmee help je mij enorm. Ik ben over de 1000 volgers heen. Volgens mij zitten we nu ergens op de 1100. En ja, dat zorgt ervoor dat er een klein beetje geld binnen druppelt. Maar ik heb nog niks uitbetaald gekregen hoor. Het is echt zo minimaal. Maar ja, het is gewoon jouw like, zeg maar. En het feit dat jij je abonneert op de video's. Dat is voor mij wel een extra, zeg je dat? Extra stimulans. Of, nou, het is niet echt zozeer een stimulans. Het is meer een soort waardering. Ja, laat ik het zo zeggen. Het voelt fijn dat er mensen zijn die kijken, die mij steunen. En zodat ik nog meer video's kan maken. Nou, ook dat klopt niet helemaal. Ik maak ze toch wel. Ik vind het gewoon heel erg leuk om te doen. Dus het is gewoon heel erg leuk om ook te horen te krijgen. En te merken dat een ander dat ook super leuk vindt. Dat is het. Ja. Je hoort gewoon helemaal niks. Vogeltjes in de verte. Ik hoor bijtjes hierachter. Ja, heerlijk. Nou, dankjewel weer voor het kijken. En ik zie je graag de volgende keer weer. Hey dan. Doei doei.